Hoi! Hoi! Welkom bij deze Chill React. Joet, ze net een filmpje, maar we zien plaatjes. Ja, Leuk. you had one job. Je had één taak. Dus, Eén ding was dwam moest en dat is best. Geef wij nou? No chance. let's go. Oké, Hij het gas maakt. Ja. maar een stukje, ja. Ik vind het wel hip. Ik vind het wel, dit is wel... Het heeft wel wat. Ja. Ja, een goede beginner. Dit vind ik gewoon wel mooi. Oké, maar Oh, ja, dit is dom. hoezo? Nou, zet het gatje net dichtmaken, dus een crack voor een bankje, maar dan denk ik van zet het bankje dan iets meer daarna. Ja, maar... Ja, oké, is wel dom. Ja, Ja, het is dom. Ja, Maar ja, wie gaat er zitten? ja, dat is... Guys, niet er zitten. Oké, wat hebben we nou? Ah, die had die skatering lezen litten. Die is het asfalteren. Oh, nee. Dat is dom. Maar ik vind het wel kunstig. Het heeft wel wat. Ja, Behalve het maar die heeft wel baan wat. erop ries, want dan heeft het denk ik een probleem. Ja, kan gewoon. Oh, dit is echt naar. Dit is heel Dit slecht. is echt naar. Dit is net satisfying. Ja, dit is echt zo kriebelwaardig. Nou ja, snel voet. Lang, ja, Maar dit wel? Oh, wat erg. Dit is toch gewoon dom. Oh, wat stom. Maar op zich ik wel komisch. Ik zoek het keerpje. Ja, dit Een is banaan. Wie keept er nou een banaan? Ik keep gewoon een long yellow thing. things. Oh, Wat hebben we nou? dit is een... een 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 lift. roltrap. Een lift. Wat? Een roltrap. die even net zo handig tel zetten is. Maar ik snap net, hoe kun je zoiets maatje? En dan, Dit is, ja. en dan er is een muur. Wie zet er nou daar een roltrapdel? Of is de morren de del zetten? De wat? De morren. Ja. dat Wie kan heeft het hier al fout in? Wie De heeft het fout roltrap in? meneer of de Of de morren meneer. meneer. Open 9 days a week. Stom. Wow. Oké. Die ging er echt voor. Deze Die geen ben harde werkers. Ja, geen breincelm. Nee. Oh, zonde. Jammer, maar het heb ik wel wat. Dit vind ik wel cool. Het is ook Dit kunst. is gewoon Picasso. Ja. Steeds maar abstract. Ja, dit heeft wel wat. Ja, mee eens. Oh, ik naar. Zo zit maar kraaien. Huh? Oké. Hoe krijg je dit voor elkaar? Ja, op zich, dit voelt mij ook kom kennen. Ja, dit is... Ja, dit is Zou ik net herkenbaar. weten hoe ik een deurklink installeren, maar dus Nee. kan gebeuren. Asia! Asia. Oh. Asia! En het is volgens mij nog net Asia. Dat is toch een ding? Oh, dat is Dit is toch Afrika, vriend? Ik dacht, het is verkeerd crown of zo. Nee, het ziet er ook Oh, uit. wat erg. Oké. Het is echt heel erg. Volgende. Oh, wat erg. Fanta, omsteboppen. Oh ja, maar het ziet er in principe goed op. Het lipje zit gewoon aan de verkeerde kant. Ik zou het cool vinden ook dit. Ja, dit is gewoon leuk. Ja. Haha, Left, left, right. right. Ik heb zo'n gevoel dat dit is photoshopped. Oh. Dat denk ik. Ja, of het is wel echt... Ik ben echt heel slecht in het herkennen van links en rechts. Ik doe altijd nog dit. Dus Ja. ik zou hier net iets op letten. Ik zou dit gewoon... Dus hoe is dit nou in earpas herkennen? Ja, dat denk ik het. Ja. Wat is dit? Een taco. Oh, maar het luidt net. Ah! Oh, ik zou echt boos worden als Ja. ik dit zou krijgen. Hetzelfde als bij de McDonald's, als het net maar liefdes maken. Dat het gewoon Ja. de saus, alles Och, op elkaar. Ja, elke McDonald's hamburger moet natuurlijk maar liefde Ja. bereid worden. Ja. Krijg als deze taco is ik net maar liefde bereid. Net maar liefde. Nee, ontslaan. Eeuw. Wacht, die is goed. Die is net goed. Oké, Eeuw. sneu. Voet. Ja, sneu voor haar. Ja. Ja, nou Maar ja. ik vind het wel leuk. Het heeft wel wat. Ja. Ja, Komisch. billboard. It's a boy. It's a boy. Oh, Oh, maar dit ken ik gewoon. Ja. Jongens vinden roze tiara's Misschien ik en leuk. glitters ik leuk. Het ken alle keer. Huh? Dit is Oh, wat stom. net heel functioneel. Want hoe kiest dan drinken? Maar wel Ja. een uniek exemplaar. Ik wil het wel menu zijn. Batman.
Oh, ja. Dit is heel fout. First name, last name. Oh, dit is zielig voor die man. Nee, dit is toch chill? Dan was net Monien Holle. Ik bedoel, dit is net de meest charmante foto van hem. Nee, dat is weer. Dat je niet weet wie hij Misschien is. is hij wel echt zo. Ja. Hi, I'm first name, last name. Doe eens gek. Toch? Dat is ook kennen. Dat is echt nuttig. Ja. Wow, die slagboom is echt Echt functioneel. topic gewoon. Ja, super. Tarantula. En een kakkerlak. Oh ja. Eeuw. Ik haat ze beide trouwens. Ja, daarom. Ik zoet beide. Beide. Cancel. Ja. Oh. Oké. Dat is je. Ja. Is daarin. Maar waarom ik net? Ik bedoel, Ja, boeien. thirst. Nou, het is net... Ja, tik maar even nooit. Is het net brons? Jo. Ben ik nou heel dom? Ja. Thirst. Oh! Nou, lees het eens uit. Nee, ik wil natuurlijk lezen, want ik snap hem nog steeds net. Sukkel. Nou, het is first, second en third. Net thirst. Dat wist ik wel. Aha. Next. Next. Nee, dit wien ze. Nou, dan hebben we al... Is het? Er is nou geen kans meer om diezelfde Nee, slimme... heel jammer. Ja, dit wie hem. Outro. Snel voor het teksto. Ik ben je Nou, dit wie de video. Als er nog leuke dingen hebt, we hebben wel reageren matten. Lid het onder eens witten. En via er even liken, abonneren. Yo. Tot de volgende. Tot volgende. Doeg!